125 jaar. 125 jaar viel. Met een skikabine, ja, dat is zo'n 5 jaar broer erbij. En een jong uit Vals. In Boris. En heel veel schichten in mijn leven zijn bepaald worden door Lu uit Boris. Maar wat uniek is voor mij in Boris, dat is die straat die op weg dus naar het repetitielokaal die je opeens verrast met een heel natuurlijke serenade, is af en toe 7 en 8, dat ze even mengs, de beurs in hemel. Daar kun je mij door, bijvoorbeeld, daar kun je mij door, een van de mooiste muzikale thema's, hauptthema's in de opera Tristan und Isolde van Wagner, kun je mij door of in straat, binnen, wengen. Door de wietschap viel ze op eens Tristan und Isolde door liebestood. En dan moest je hen daar, joh. Want je moest met hen joh proeven. En ik heb dat veel meegemaakt. En ik plaats dat voor mezelf. En ook omdat dat in mijn leven zo passiert is. En daar ben ik dankbaar voor. Dat plaats ik tot een van de top gebeurtenissen. Ook de jank naar die wietschap alweer. En dat ze dan natuurlijk ook de Heinz Friese jijen kunt. En dat er een repetitieplaats vangt met opeens een contrapunt dat die staat. Wat is dat? Blablablablum. En dat haalt zich. En dat blablablablum. En jingen reageren. Die zeggen, oh ja, ben dat de dirigent huurt. Dat moet toch nu optrainen, dat geet dat niet. Blablablablum. Een repetitielokaal met de dronger in de keller, zal ik maar zeggen, een keilbaan. En de keilbaan speelt mee met de beste harmonie van misschien Europa. Eboges. En ik ga door mee doorgedoen. Dank je wel.